En dan nu, het RTL Nieuws met uw gastheer Papandreou. Για την δημιουργία ακριβώς αυτής της ευρύτατης συνεργασίας, το σύντομο επόμενο χρονικό διάστημα θα υπάρξουν οι απαραίτητες διεργασίες και επαφές. En dan nu, het volgende filmpje. Infallible van L'Oréal Paris. Kleur die tot 16 uur houdt en een balsem die je lippen verzorgt. 10 schitterende kleuren die niet afgeven. Ik ben niet onfeilbaar, maar mijn lipstick wel. Infallible van L'Oréal Paris. Houdt tot 16 uur. Omdat je het waard bent. Een intense kleur met een schittering van puur goud. Interessant! Eet mij, eet mij. Ik ben een brilaap. Kijk, er ook de stotje hebben we dus. Eet mij. Hé, opeens hadden beeld. Eet mij, eet mij.